Ja, een heel goede middag, dames en heren. We zijn vandaag in Heerlen bij Sevagram en we spreken met Jean-Pierre Halmans voor de Limburg Innovation Challenge en de Maastricht University Challenge. Nou, Sevagram is een organisatie die ouderenzorg levert in Heerlen, Heuvelland en Maastricht. We doen dat vanuit 22 zorglocaties. Denk daarbij aan zorgcentra waar we intramurale verpleeghuiszorg leveren. We leveren palliatieve zorg in onze hospices, revalidatiezorg en thuiszorg. Wij doen dat onder een Plaintree label. Dat wil zeggen dat betere mensgerichte zorg, een helende omgeving en gezonde organisatie uitgangspunten zijn waaronder wij werken. Waarom doen jullie mee aan deze challenge eigenlijk? Nou, we zien in deze challenge kansen voor zowel Sevagram, maar ook voor de studenten. Wij willen graag kennis nemen van nieuwe innovaties en wij denken dat we in dit netwerk weer nieuwe ondernemingen leren kennen. Daarnaast vinden we het heel goed dat studenten kennis maken met de zorg en zien welke kansen er liggen en welke dynamiek en mooie kanten er zitten aan een zorgbedrijf en dat daar ook focus voor krijgen. Want mochten er studenten geïnteresseerd zijn, er zijn altijd kansen en mogelijkheden om in de zorg te komen werken, zeker de dag van vandaag. Absoluut. En als je denkt aan innovatie, in de zorg wordt behoorlijk veel geïnnoveerd. Dus ik denk dat het zeer interessant is voor studenten om ook eens in de zorg te kijken. Heeft u een voorbeeld bijvoorbeeld als u naar uw eigen bedrijf kijkt wat afgelopen jaar op het gebied van innovatie is toegepast? We hebben diverse voorbeelden. Wat denk ik aansprekend is bijvoorbeeld een spraakgestuurd ECD, waarin wij in plaats van rapporteren op iPads of laptops een pilot doen waarbij mensen spreken met de PC en cliëntendossiers inspreken in plaats van intypen. Tot slot, u heeft vanuit uw jarenlange kennis en ervaring, wat zou u ze nog als afsluitende tip of wens willen meegeven voordat ze aan deze challenge beginnen? Tip die ik zou willen meegeven is, ik begin gewoon. Ga er altijd vanuit dat iets mogelijk is. Het vraagt uithoudingsvermogen. Niet iedere innovatie leidt tot succes, sterker nog, de meeste niet. Maar blijf wel volhouden, want de weg van innovatie opent vaak ook andere deuren en brengt andere ideeën. Dus gewoon doen.